De gemeente Noord-Friesland wie de enigste Friese gemeente die de Israëlische vlaggen hingen hier als type beschuldiging naar het oorlogsgeweld in het Midden-Oosten. Maar na een paar dagen is de vlag alweer verdwenen van het stadshuis in Dokkum. Omdat er een aantal dagen hongen het als uitering van ons mooie richting de Israëlische bevolking en de oorlog van de verschrikkelijke aanslagen op Sneuwen. En dan verandert dit helemaal waarom. Omdat ja, het is natuurlijk een breder conflict en je ziet nou dat er van alles gebeurt. En daar willen we natuurlijk bij blijven, want daar hebben wij natuurlijk net direct een mening over. Dat gaat dus net om. Die vlagen, wie bedoelt als direct mee naar de Israëlische bevolking, de aanleiding van wat er Sneuwen te morgen gebeurd is. En vandaar dat we hem nou weer binnen. Het ophingen van deze vlaggen roept minder reacties op. Ze kwamen dan jonken positieve reacties en behoorlijk tal negatieve binnen bij de gemeente en de burgemeester. Aan de ene kant wie je van ja, maar denk ik om de Palestijnen, natuurlijk. En de andere kant is van waarom net de vredesvlaggen. Nou, dus vandaar dat we in de 2 punten niet wij kregen. Alleen ja, dat we een PM's niet het opmerken hebben. De vlaggenstok van het stadshuis is op het stuit leeg. Of je er eventueel wat oorlijk als de vredesvlaggen in komt, is nog de vraag. Dat zou kennen. We doen nou even niks. Maar het zou best wel eens kennen dat in de toekomst wij daar als geval verzorgen dat het conflict hem ja, echt verspreidt en verbreedt. En dat een heel soort menselijk leed aan beide kanten veroorzaakt. Ja, zo het in de reden is om dat van. Daar wachten we nog even mooi. Want ik heb gehoord dat in de gemeente die daar initiatieven hoe binnen. En die willen we daarvoor net voor de voeten rennen.